toch met een bijzonder gevoel dat ik hier vandaag de inleiding mag geven. Geert Bourgeois is duidelijk goedgezind. Hij mag het gloednieuwe regeerakkoord voorstellen aan de pers. Met aan zijn zijde Chris Peters en Gwendoline Rutte. Vertrouwen, verbinden, vooruitgaan. Dat is de naam van het regeerakkoord. En deze regering heeft 118 pagina's nodig om haar plannen uit te leggen. Maar wat zijn die nu precies? Belangrijk voor Limburg is dat het Salkplan, dat onze provincie er bovenop moet helpen na de sluiting van Fort Genk, volledig wordt uitgevoerd. Dat zijn twee dingen toch wel heel belangrijk. Eén, natuurlijk het opvangen van de gevolgen van de sluiting van Fort eind dit jaar. En twee, ook wel heel belangrijk om onze KMO's te blijven ondersteunen. En inzonderheid KMO's die willen exporteren, die willen groeien, dat die op de gepaste manier kunnen worden ondersteund en begeleid. In het Vlaams regeerakkoord aandacht voor mobiliteit, zoals Spartacus. Daarvoor geldt, alles wat al beslist is, gaat door. Groen licht dus voor tramlijn 1 Hasselt-Maastricht. En ook tramlijn 2 Hasselt-Maasmechelen moet verder onderzocht worden. De Noord-Zuidverbinding staat in het regeerakkoord. Deze nieuwe regering gaat voor de omleidingsweg, heet het. Ja, op dit ogenblik zitten we in de vergunningsprocedure. Wij hopen dat de Vlaamse overheid die vergunningsprocedure performant doorloopt en daar ook accuraat gaat op reageren. Daarna de aanbestedingen vrij snel gaan gebeuren. En wij hopen inderdaad dat dit deze legislatuur gerealiseerd wordt. Want voor de Limburgse economie is het wel zeer belangrijk. De provincie dan, daar gaan er zaken veranderen. Deze regering schrapt de persoonsgebonden bevoegdheden zoals welzijn, jeugd en cultuur. Die gaan over naar Vlaanderen. Daarom zijn er ook minder gedeputeerden nodig. Zij gaan van 6 naar 4. Ook blijft er maar de helft van de provincieraadsleden over. En dat heeft gevolgen voor het budget. Geen opcentiemen meer voor de provincie en ook in het provinciefonds wordt bespaard. Het moet wel consequent zijn. Men kan niet langs de ene kant zeggen de provincie blijft als structuur bestaan en langs de andere kant gaan we middelen wegnemen. Ik denk ook dat wij als politici, maar vooral ook het personeel van de provincie recht heeft op duidelijkheid. Indien men effectief het provinciefonds schrapt, ja, dan betekent dat natuurlijk bezuinigen en dan zal dat ook weer ongetwijfeld gevolgen voor het personeel hebben. Dus over het algemeen denk ik, als ik het zo nu bekijk, dan denk ik dat we globaal tevreden mogen zijn dat de structuur behouden blijft, dat we als Limburg met één stem in Brussel kunnen praten. Maar ik heb dat ook al eerder gezegd, ik vraag dan ook realisme van de onderhandelaars en de ministers. Tot slot blijft de LRM, de Limburgse Reconversiemaatschappij, bestaan als een soort van motor voor het Salkplan. En het gratis busvervoer voor 65-plussers, ooit ontstaan in het Hasselt van Stief Stevaart, wordt afgeschaft.